Doe maar praten. Helemaal niet. Je mag best eens jongen. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M. En jou Ljouwert met de haardstad van de culturele haardstad van Nederland. Kijk, wij willen een hele mooie stad hebben. Ja, wij willen een hele mooie stad hebben. Nee, kijk, dit gaat opnemen. Wat was het zo? Kijk, weet je echt nog? We go to ik flip het bij please. Hallo. Ik zie dat daar een woord Hallo busje. Dag Rudy. Hier je grote vriend Joni.